dat du hast, denk je mij, bij als du erop was. Ik ben riddende vanuit Heegkaam. Dus we gaan een mooi stukje doen en nu even van de muziek knietje. Ja, en nog maar je weer waarom? Mijn vrouw helpt me op. Van waar komt die hoort? Nou, van de gezelligheid. Eigenlijk net van een band op zich, maar puur de gezelligheid wat de iPop eigenlijk altijd is. Verste bezoeker? Ja. De gemiddelde iPop-bezieker die komt denk ik uit heel Friesland waai. We hebben op een website dat erbij houden, nou dat verrast hij. Echt uit alle hoeken waai. En de gemiddelde iPop-bezieker is denk ik een liefhebber van een feest en een liefhebber van muziek. En een liefhebber van onder mensen wezen. Ja, dat is heel grappig. Ja. Heb je wel eens vaker geweest? Nee. Nee. Maar net echt in smaak, hoe zeg je? Nog net. Nee, dat komt toch? Ja, vast wel. Het mooiste feestje van de hier vind ik altijd. Ja, wat maakt het dat zo mooi? Ah, de Friese muziek en de meesten weer al, ja, dat geweldig. Mooie sfeer. Het is altijd hartstikke gezellig, een ontdekking van nieuwe muziek en oude muziek. Houd me vast, ik lees mijn holle op mijn schouder. Ik dacht eerst van pas ik daar wel thuis, want het is echt een rockfestival denk ik dan. Maar eerst eigenlijk helemaal net, want ik zeg wat er nog meer optreden hier, er pas ik wel tussen. Er zijn 4 podia, dus er was een podium voor mij bij. Wij zijn al in Hoyten en Wem, maar wij vieren dus hier ik weer 8 en 6 en we nemen de bergen ook gewoon mooi. Dus volgens mij je dat wel slagen. Ja. En wat vies ervan? Nou, dat vind ik wel leuk.